leef niet met stress. Ik kom het voetbalveld op, oké, ik weet dat ik moet trainen. En als de training gedaan is, boef, zit ik terug gewoon in mijn gewone leventje. Controlla all'indietro per Nainggolan! Die heeft zijn trainingen, die heeft natuurlijk zijn verplichtingen als profvoetballer. Maar ik heb toch wel het gevoel dat als hij bij zijn vrienden komt, dat hij zijn hart wat kan luchten. Interbilanciata, Nainggolan fino in fondo, Nainggolan! Ik voel me eigenlijk nog jong, dus op zich probeer ik zoveel mogelijk dingen te doen toch, om me eigenlijk te amuseren. Nainggolan, die gaat trappen. Nainggolan, wat een goal van Radja Nainggolan! Ho, ho, ho. Ik ben Radja Nainggolan en vandaag neem ik een day off. Buddy. Vandaag is het lekker gaan kaarten, hè. Het gemakje, vrijdag, lekker. Mijn vrije dag, wat hou ik me bezig zo met een beetje van alles. Ene dag is over de meer gaan of is naar de winkels gaan. De andere dag ja, is gewoon kaarten. Hallo. Die kicks heb ik nodig in mijn vrije tijd, gewoon omdat als ik iets ga doen, ja, ik heb altijd gewoon een winnaarsmentaliteit, ik kan niet tegen mijn verlies. Ik doe alles voor te winnen. Ik speel altijd wel een sport waar je moet winnen. Ik speel altijd wel een spel waar er moet gewonnen worden. Ik geniet van elke dag, ik sta op met een glimlach, ik ga slapen met een glimlach. Ik zeg het u, ik leef gewoon zo simpel mogelijk. Weet je, ik speel al zo lang voetbal en in het begin, als je zo'n jonge kerel zit, je van oké, ja, ik moet goed trainen, ik moet goed rusten, ik moet goed eten, maar eens dat je er al die jaren na elkaar en elke keer is dat terug dezelfde herhaling, dan denk je van, weet je, ik kan gewoon rustig leven op het gemakje, hoe dan gewoon een mens leeft. En weet je, voetbal is mijn leven geweest van kleins af aan tot de dag van vandaag. En dat zal altijd zo blijven, denk ik. Voetbal zal altijd interessant blijven voor mij. Maar ik zeg het, ik kan een heel goede onderscheiding gewoon maken tussen voetbal en mijn privéleven. Amai, en nou iets gewoon eten, hè. Goh, het is nodig. Ja, er is een heel groot verschil tussen de voetballer Nainggolan en de huisvader, vriend Nainggolan. Als je hem op het veld ziet staan, en zo, zou heel veel mensen zeggen van kijk, dat is een arrogante en die speelt zo en die staat altijd te protesteren en zo. En dat kan dat mensen dat denken over mij. En buiten het voetbal dan ben ik gewoon tegenovergestelde. Ik ben heel chill, ik maak nooit aan bras, noem maar op. Dus op zich, ja, het is gewoon die mentaliteit van dat je elke match wilt winnen en dan gebruik je ook elke methode waar je mee kunt winnen. Ik ben een familiemens. Ja, je weet, als je veel meemaakt in het leven, kun je ook niet anders. Ik heb mijn moeder op mijn 21ste verloren. Ik heb een tweelingzuster die niks kon. Die heb ik dan ook bij mij meegepakt in Italië. Ik heb mijn kinderen. Ik ben gewoon die heel bezorgd om andere mensen. En ik zet heel veel mensen in heel belangrijke posities in mijn leven. En ja, ik ben gewoon iemand die op dat gebied heel zacht karakter heeft. En ook al zie ik eruit alsof ik de stoerste boy of zo ben, maar ik ben wel heel familiegericht op dat gebied. Hallo. Oh ja, daar. Dat is goed, jongen. Ja, voor mij een Radja Bowl, hè, zoals altijd. Hè. Huh? Nee, kleintje, zo'n beetje op dieet. Witte rijst of Witte.
Op deze plaats zit ik zeker 2 keer per week minstens. Want ja, ik kan eens een klapje doen met mijn maten en het eten bevalt mij ook wel. Ik heb heel veel tijd aan vrienden, gewoon in het algemeen, omdat voor mij is het heel belangrijk dat je ook zo af en toe eens gewoon kunt lachen. Weet je. Mijn kinderen zijn heel belangrijk voor mij, maar soms heb ik ook wel meer nood aan om eens goed te kunnen lachen met een vriend van mij. Wij ouders, denk ik, de dag van vandaag, wij staan ter beschikking van onze kinderen. En een vriend, dat is een die dat ook ter beschikking staat bij u. Zie je vrienden daar? Ja, dat is een beetje een raaskassen, hè? Of niet? Ja, ik kom dan altijd wel erbij halen. Adi als vriend is iemand die heel hard begaan is met zijn vrienden. Altijd wel afvraagt van wat er afspeelt, ook al is hij in de sfeer Italië, zeg maar. Is iemand die ook altijd zijn belangrijke momenten deelt met zijn vrienden. Hij heeft ook kleintje gepakt. Op dieeten ook. Ik ben sowieso graag bij mijn vrienden en familie door het feit van de mensen die echt weten wie ik werkelijk ben. Ik kon niet zeggen dat ik heilig ben, maar ik weet wel dat elke vriend en elke persoon die dicht bij mij staat, weet dat ze altijd op mij kunnen rekenen. Everything that we do exclusive, make sure that it's all inclusive. I was taught make no excuses. As a man, you can't be useless. Man up cause these people ruthless. Over de persoon Radja wordt er zoveel gezegd. Er wordt zoveel vragen gesteld, er wordt zoveel gevraagd over mijn voetbalcarrière, over mijn privéleven. En op zich, mensen kennen me gewoon niet goed genoeg. Ze kennen mij als voetballer, ze kennen mij als hoe dat ik eruit zie. Maar iedereen in het verleden waar ik mee heb gespeeld of eender welke trainer, die zegt allemaal dat ik een gouden hart heb. Allee, ik sta voor iedereen klaar. Ik probeer gewoon de mensen zo goed mogelijk te laten voelen. Omdat ik het zelf in het verleden heel moeilijk heb gehad, maar mensen weten het natuurlijk niet. En daar ware Radja kennen ze niet. Een zachte leeuw, zeg maar. Op het veld een pitbull. Maar ja, toch iemand die... Ja, toch een emotioneel persoon. Ik denk dat je dat ook kan terugvinden in zijn interviews en dergelijke. Iemand die echt het hart op de tong heeft. Ik moet mijn eigen zijn voor mij op mijn gemak te voelen. Ik heb dat altijd gedaan en ik zal dat blijven doen. Hoppakee, hè? Ik ben een levensgenieter, omdat morgen ook de laatste dag kan zijn van een leven. En ik geloof daar hard in. Ik denk, vandaag een dag, ja voilà, nu zitten we hier en morgen kunnen we hier niet meer zitten. Dus ik denk altijd dat je elke dag op het maximum moet leven. Of dat nu gewoon thuis in de zetel is, of dat dat nu iets gaan drinken is, of dat dat nu iets gaan eten is, of dat dat eender wat is. Je moet gewoon het leven genieten.